ruimte, denk ik. Hoi. Nee, kut. Ik moet even zo zijn wat gaan we. Anders is een beetje... Kut. Ik ben benieuwd. En young, I am here. Ja. En jou. Nee, jou. Collateral damage, hè? Oké. Geef die shit, want je hebt dat niet nodig. Kom, hop, alsjeblieft, schiet op. Waar is die stamina nou een van de vijf? Agouw, schiet eens op, man. Wat de fuck is hier aan de hand, gek? Ach. Jong, hé. Waarom heb je... Oh. Ja hoor. Doe dat nog toe, terwijl ik je fucking dat ding in mijn handen heb. Ja, krijg wordt gek. Ik ga maar meteen weg. Hier heb ik geen zin in, hè.
Upside. Oh yeah. Nee! Oh man, waarom heb ik dit daar? Dat is echt een kut voor hem. Heb ik hem zijn kroontje afgenakt. And that's what you get, hè, met die apple. Nou, dat gaat hij met mijn auto. Vuilak! Zo vaak weer. Even staan. Oké. En wat zei ik je? Dat zal waarschijnlijk hier in deze area gaan vallen. Of hier zo. Maar ik denk we hier op die ijsplet. Dat is wat mijn gevoel zegt, hè. Snapstel. Daarom ga ik ook via dit. You need to play sneaky nu, hè. Kijk, want ik hoorde net eentje een raft gebruiken. Kijk, daar gaat hij. Zie je hem nou met die kaarten. Wow, wow, wow. Hoe is dat mogelijk? Wie is daar op mijn schieten? Hé jong, ga weg. Dit is echt gekke werk. Was er echt wel, ja, dat iemand mij schoot één keer of niet? Wow, wow, wow. Ah, ik ben volgens mij of helemaal gek aan het worden, ik weet het niet, maar echt, ik zit gewoon echt in zo'n doek. Wow, daar schrok ik wel even van. Die zag ik niet aankomen, maar dat mag ik wel. Mafkes! Nein! Nein! Spannend! Nein! Kom, geef dat leven jezelf, je gek.
lekker, dit doe je zo. Bang, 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 bang. Wow, weer gewoon victory. Lekker man, ik ben fucking warm gelopen.